Oh, dan lopen we met z'n drieën. Ja, dat is aan de goed. Twitterkant. Maar je in het midden lopen, hè? Jullie lopen met z'n drieën, jullie met z'n vier. Ik loop in het midden van u. Ik loop vandaag op. Ja, dank u wel hè. Ja, dank u wel hè. Dank u wel hè. Ja, dank u wel. Jan. Geen snuifpaal. Heel loop maar. Leon, Dieke. Leon, Leon. Hier aan de wagen pakken. Doe ook gewoon niet. Ja.
De winnaars van de OLS 2023, schutterij St Antonius Nederweert. En op het platte kern natuurlijk het winnende zestal. En het applaus dat wordt in weer te huren zijn voor de jonge rijders, diegenen, de jongeren, de huurden, de scheuren en schutterij als rijders. Brengt voor de tweede keer het OLS naar Nederweert. Applaus voor u. En inderdaad voor de tweede keer. Want in 2006 in Stramprooi gingen ze er ook al mee strieken. Dus de naam van Antonius is tijdelijk op dat plaatje. En ook toen waren er twee dames weer die er vandaag ook weer bij zien. En dat was toen voor de eerste keer dat dames in een zestal met OLS met een hum naar huis gingen. En vandaag is dat een tweede keer en het is weer naar Nederweert. Een topzestal die we dadelijk van harte gunnen. Om ook even een drankje te doen en de spanning een beetje te laten zakken. Overigens ook een enorm bijzonder welkom aan de OLS-club van afgelopen jaar in Born. Echt een applaus voor de festiviteiten die die ook georganiseerd hebben. Nog gaan we genieten. En ik zou zeggen nog eindelijk keer een enorm applaus voor het zestal en de hele schutterij die deze een mij naar Nederweert brengt. Aber trots, ik ben nog trotser op deze 5 medekampanen, waar we dit resultaat hebben gehaald. Ik hoop dat je er volgende allemaal ziet. Help met dat we weer een groot feest gaan maken in dit hier. En daar kan iedereen met van profiteren, hele vereniging en allemaal. Dankjewel.